Als rechtgeaarde Limburgse kan ik wel beamen wie Sjoen Limburg is. Ik ga vandaag op pad met Annemarie, die mij een heel mooi gedeelte van Midden-Limburg laat zien. En ik begin in Thorn, het witte stadje. Maar dat kun je wel zien. Hi! Hey Stella, wat leuk dat je er bent. Ja, dank je. We gaan de Maasstadjesroute fietsen. Fantastisch. En die loopt door prachtige, mooie kleine dorpjes en langs het water van de Maas. Maar we beginnen dus in Thorn. We beginnen in Thorn. En we gaan dat doen op deze fietsen, denk ik. Ja, ik heb 2 fietsen voor ons geregeld, e-bikes, zodat we lekker makkelijk, relaxed kunnen fietsen, kilometers aan een stuk. Top. Daar gaan we. Het witte stadje Thorn heeft een rijke geschiedenis die teruggaat tot het einde van de 10e eeuw. In de loop van de tijd ontwikkelde zich hier een miniatuurvorstendom onder leiding van een abdis en 20 adellijke kloosterdames. Het staatje had een eigen rechtspraak en sloeg zelfs een eigen munt. Een heerlijke plek om doorheen te fietsen en dat doen wij vandaag op Mihatra e-bikes. Deze e-bikes zijn er voor iedere doelgroep. De fietsen hebben een sterke accu met een hoge actieradius, wat ze erg geschikt maakt voor lange tochten. Daarom zijn deze e-bikes niet alleen geschikt voor recreatief gebruik, maar ook bijvoorbeeld voor woon-werkverkeer. En zie je, Stella, hoe snel we hier België fietsen? Hier is de grenspaal al. Welkom in het land van België. Belgica. Nou, kijk eens, wat een uitzicht. Wekkend zeg. Oh, kijk eens daar. Met recht een prachtig uitzicht over de Maasplassen. Als je nou een stukje verder die kant op gaat, richting het Roermond, dan krijg je steeds meer watersportmogelijkheden waar je bootjes kan huren. Je kunt er zeilen, je kunt er actief bezig zijn met waterskis. Van alles en nog, met je hebt ook hele lekkere dagstrandjes waar je kan vertoeven. Alles wat dus met waterrecreatie te maken Alles, heeft. precies. En de natuurliefhebber, Die komt die hier haalt helemaal het uit zijn trekken. Ja. ongelooflijk. Ja. Hoe mooi ons Limburg is, hè? Die Sjoen. Nu we het toch over Limburg hebben, wat dacht je van een stukje Limburgse vlaai? Dat is goed, hè? Dat zeg ik geen Dat dacht ik al. De Hompense molen dateert uit 1722 en naast genieten van Limburgse vlaai op het terras kun je hier 2 keer per maand de molenaar aan het werk zien en zelfs de molen beklimmen. Heerlijk, hè? Nou, Proost. Stella, proost. Op ons. Op ons. Hoog tijd om weer verder te fietsen in het Sjoene Limburg. Op de e-bikes van Mihatra ben je dankzij een innovatieve technologie beschermd tegen een lekke band. En met de zonnecellen op de speciale fietstas kun je de accu opladen met zonne-energie. Ideaal en milieuvriendelijk. Onderweg kom je ook luisterpunten tegen van de Liberation-route over de opmars van de geallieerden tijdens de Tweede Wereldoorlog. En het leuke is, dan heb je een app op je telefoon. En met die app kun jij luisteren naar een fragment wat zich hier heeft afgespeeld. Precies, ja. Nou was het hier wel een heel bizar gebeuren. Waar in 1944 240 schepen zijn vernietigd hier in deze haven. En waar kun je in Limburg de dag nou beter mee afsluiten dan? Asperges! Lekker!